Gewoon gas, Janne. Je kan uitnemen. Maar dat is die om zijn phone. Neem alles, dat is fijn. Kijk gewoon hier zo, bij die jij loopt zo niet op je boot, Jelle. Kijk gewoon hier zo. Nou zo is dat. Kijk gewoon hier zo aan, Jelle. Hier aan, Jelle. Nou, doe aan is vast. Kijk hier zo. Kijk in die water. Kijk in die water. Kijk om makkelen. Kom ballen, kom ballen. Kijk nu zo. Hij staat op je zakskant. Kijk dan. Tot die pizza schillen. Dat is een pisang als bedlak. Ik geloof niet meer in. Ik geloof niet meer in. Ja, nee, vat hem. Moet je in de sfeer hoor. Wel alweer. Hij is zoet.